Goedemorgen allereer, welkom bij deze nieuwe. Wow, het is nu 2 januari 2021. Dus weer een nieuwe vlog. Maar ik moet mij als eerst een omklaaien, want ik wil een skillery. Maar ik heb mijn pyjama nog gewoon. Nou, dit is mijn skiller outfit. Dat is gewoon een legging van mijn Friesland trui. Maar dan ging ik door een skillery. Doei! Ik ben weer rond van mijn skiller sessie. Het was heel erg leuk. Maar ik heb nou een stretchen. Want we doen zien was lienig wezen en zo. En ik heb al heel lang niet meer die spieren oprekken, dat soort dingen. Dan heb ik al heel lang niet meer. Dus dat mag ik er even doen. Let's go! Auw! Nu ben ik op kleren mooi. Ik ga douchen. Doei. Nou, ik krijg een douche. Helemaal fris en fruitig. En dan heb ik in een bakje thee. Even zelfs, want ik er een ontbijt hebben. Dus wat is nou een beter ontbijt dan een oliebol? Of sorry, een waliekoek. Zoals het in het Fries heet, maar net hier neemt het aan. Dus, proost en eet smakelijk. Oh yeah. Oké, dan ga ik weer. Doei. Dit is mijn kat, Ginger. En er komt nou een mooie compilatie van. Nou jongens, ik heb een pakketje. Altijd leuk. Dus dat ga ik even maken. Ik heb zwaan naar het truien. Want lekker warm is dat. Hier een hele felle roze. Jeetje, wat een felle kleur. Jeetje toch, wat een pittig kleurtje. En hier een witte. Heel simpel. Leuk. Nou, dit is hem. De witte trui. Nou, hij is wel chill. Dan geven we nog een roze trui. Nou, dit is roze. Ja, ik ben grut. Maar, nou ja. Top. A few moments later. Hoi. Ik film mijn BT. Dus ik dacht, ik heb een schildering. En daar ben ik net goed in. Maar ik vind het wel leuk. Ik wil wel een. Nou, dit is het eerste ding wat ik ooit maak hier. Kijk, tekeningen of zo. En toen heb ik dit soort landschap. Een soort zeelandschap. Stop even. Oh, hij valt even niet. En toen heb ik net gekeken. Deze hele enge kat heb ik maken. Dit heb ik juist te maken, 2 popjes. Ik heb, ja, dit is een beetje raar, maar ik heb zin om een maiskolf te maken. Nou, ik ben al een tijdje bezig. En ik vind dat het al is. Maar dit is hem. Een maiskolf en een wattel. Ja, wauw. Ik heb nu wel honger, dus ik hoop dat we straks jongens eten gaan. 5 minutes later. Daar ben ik weer. Ik krijg lekker even Wie is de Mol showen en eten. En toen dacht ik van wow. Heel veel mensen hebben als goed voornemen, zeg maar, zoen eten. En nou, ja. Dat hier kreeg ik een beetje. Maar toen dacht ik wow, wat heb ik hier eigenlijk al eten? Mijn ontbijt wie een oliebol. Daarna had ik nog een oliebol gehad. Daarna had ik chocolade. Mijn jongens eten weer patat. En daarna heb ik een ijsje gehad en chips. Dus ik denk dat ik zeker ken dat 2021 nou al verpest is. Dus dit is denk ik een mooi moment om de vlog af te sluiten.
dit een in de reacties weten of sto ik een goed voornemen heb en of dat lukken gaat of net. Want ja, dat is voor mij gaat dus net lukken, want het is nou al mislukt. En jou, ik nog even een like. Reageer even en abonneer even op het account Chill. En dan zeg je hem een orenkabel weer. Nou, dan ben dit het einde van de vlog. Doei, aan je paraplu. Doeg.